Wind, water, sneeuw, luchtstromingen, een vlucht vogels in winterlicht, de donkere wiekslag van een buizerd. Alles is in beweging. Het buitendijkse, ruige land dat elke dag opnieuw ontstaat, kan door een enkele voetgolf opnieuw verdwijnen. Het spel van water is krachtig en vasthoudend. Ik heb hier het hoofdstuk over Pezens en Moddergat hier geschreven. Ik was hier in de winter, de afgelopen winter, en dat het een van de hele strenge winters was, wat mij goed uitkwam, omdat in mijn boek speelt de wildernis een grote rol. Ja, en daar hoort ook niet alleen het landschap van het buitendijkse landschap hoort daar natuurlijk heel erg bij, waar ik heel veel heb rondgedwaald, maar ook wel natuurkrachten. Je verwacht niet dat er nog wildernissen zijn in Nederland. En ik heb dat eigenlijk willen weerspreken. Door in dit boek door heel Nederland 25 gebieden op te sporen. Waarin je iets van de wildernis kunt ervaren. Ik heb een motto opgenomen van Jacques P. Thijssen. Een groot natuurschrijver, een man voor wie ik heel veel bewondering heb. En die heeft in een boek geschreven: hoe zou ons land eruit zien wanneer het onbewoond was gebleven? De duinen zouden er nog wel zijn, misschien wat meer verbrokkeld en met grote gapingen. Maar er zouden ook grote heidevenen zijn en misschien zelfs zandverstuivingen en zandheiden. Die zandverstuivingen heb ik gevonden bij Drunen, Loonse Drunense heide. En wat ik hier in Noord-Friesland, bij Pazens en Moddergat vooral heb gezocht, is dat gebied, dat wilde gebied, dat buiten Friesland, buitendijkse gebied, waar de getijdenstromingen nog hun invloed hebben, waar echt de natuur het voor het zeggen heeft. En dat is eigenlijk voor mij de crux van wildernis. In het boek Verborgen Wildernis binnen een soort oude kaartenopname. Dit om te illustreren hoe het Nederland terug de eeuwen heen de strijd met de wildernis aangegaan is. Dit is dus de oude kaart van Dongeradeel uit 1664. Hier is natuurlijk die hele grote dijk te zien. En dan zie je hier weer nog een dijk. En hier nog een dijk. En hier nog een dijk. Dus eigenlijk hebben ze dijk voor dijk voor dijk aangelegd om dat land maar steeds meer te winnen op die vruchtbare moddervlakte die de Waddenzee heet. Komende snijn, 6 februari, is Frederiks weer in Pezes. Hij zal in een lezing onder andere vertellen dat hij de wildernis ook in Gasterland gevonden had. De kliffen van Gaatsland, die kende ik eigenlijk. Ik kende ze wel, maar nooit zo intens bekeken. En dan zie je opeens ook hoe hoog ze zijn. En dat steen is daar rood vanwege een kennelijke vulkanische oorsprong. Dus het is ook eigenlijk een ontdekkingsreis door ons land. De horizon is ver. Het is onvoorstelbaar dat ginds wegen lopen, steden liggen. Daar heerst de jungle van steen, asfalt, beton. Onland en woeste grond heten ooit waardeloos te zijn, dienend geen enkel nut. Woeste gronden joegen ook angst aan. Daar doolden wolven en heksen. Mensen verdwaalden er en vonden er wel eens de dood, weggezogen in het veenmoeras. In de eeuw van de ontginningen, dus de 18e van de 19e eeuw, was wildernis iets verderfelijks. Dus alles wat wildernis heette in die tijd, dat moest bedwongen worden. Dat was ook wel onland, werd dat genoemd. Hè. Nou, je hebt het begrip onzalige bossen, wolfskuilen. Heel veel begrippen in Nederland hebben met dat onaangename, met dat barre land te maken. En dat is nu eigenlijk in een hele korte tijd, de laatste 10, 20 jaar, is dat eigenlijk omgedraaid. En is wildernis een positieve kwalificatie geweest. Wildernis is goed, dat is biodiversiteit, daar gaat de natuur zijn gang. Die kentering heeft mij geboeid, ja. Ik doorkruis de Nije-Mierdumer heide. De stugge struiken slaan tegen mijn benen. Het onland is ongenadig. Maar de mens is nog genadelozer jegens het land. De vijand werd ten nutte gemaakt, getemd, bedwongen, ontgonnen, beroofd van het woeste, het wilde. Maar nu krijgt onland bescherming, is het gewijde grond geworden en vindt de mens er terug wat hij ooit door eigen noeste werkkracht vernietigde. De kennis en de sensatie van het Nederlandse oerlandschap. Woeste grond is erfgoed geworden.
We missen nu wat we eeuwenlang nooit gemist hebben. We beseffen wat verloren is gegaan.